Welkom bij deze tutorial. Ik ben Filip en vandaag toon ik u hoe je een backwash kan uitvoeren. Waarom moeten we backwashen? Heel eenvoudig. Een filter is gevuld met zand tot niet helemaal boven, ongeveer tot 3/4 boven de filter. Het vuil die komt daar op te liggen en op een of andere manier moeten we het opgehoopte vuil daar terug kunnen op verwijderen. En dat noemt een backwash, keerspoelen. Er zijn twee manieren om te zien wanneer je moet backwashen. Enerzijds op de manometer, bovenop jouw filter. Alles boven de 1 bar moet je backwashen. Onder de 1 bar, gewone filtermodus, is oké. De tweede manier, krijg je een notificatie in de app van jouw smartphone. Stel de snelheid van de pomp op 3. Ga naar de menu op de Maestro. We kiezen filtratie. Valideer. We lopen naar onder. Backwash. Filter gestopt. En hij vraagt draaiklep naar backwash. En als laatste stap zetten we de snelheid van de pomp van 3 terug naar 1. Ziezo, filter is terug netjes. Geniet van het zwembad, maar vergeet niet regelmatig te controleren. Bedankt om te kijken. Heb je nog vragen? Contacteer ons gerust en tot de volgende.